Dat mag je niet. Jullie. Ja. Oh. Mam, foto maken. Nee. Denk om hè. Mam, foto maken? Ja. Mag jij niet aankomen hè? Dat is alles computer hè. Ja, dat mag niet. Kijk eens wat je allemaal aan het doen bent. Pas op hè. Niet aankomen hoor. Jullie. Mag je niet aankomen? Van wie is die computer dan? Voor jou. Is dat Julian's computer? Ja. Hé, mag je niet aankomen. Wie is dat? De baby. En wat is dit? Ogen. Nee, gek. Dit. Ogen. Dat zijn zijn oren. Zijn oor. Ja. Geen ogen. Nee. En zijn oren. En dit. Ogen. Dit. Ja. Is zijn neus. Ja. En dit. Mond. Niet aan die computer zitten. Weg met die vingers. Ja, Nee. Hé. Potverdrikken me nou toch hoor. Teresa, dat is boven Nou, de daar. hand.